Minister Albert Ramdin heeft aangekondigd dat de schuldherschikking met China na een recent staatsbezoek op technisch niveau is afgerond. Dit betekent dat de praktische aspecten van de overeenkomst zijn voltooid en nu wordt gewacht op de formele ondertekening. Tijdens het staatsbezoek werden ook 9 overeenkomsten ondertekend die gunstig zijn voor Suriname. Maar details hierover moeten nog worden gecommuniceerd. Een opvallend resultaat is de kwijtschelding van oudere schulden door China die dateren van voor 2013. Deze beslissing verlicht de schuldenlast van Suriname aanzienlijk. Minister Ramdin beschreef het staatsbezoek als historisch en succesvol, waarbij de bilaterale betrekkingen tussen Suriname en China werden versterkt. Het bezoek omvatte ook ontmoetingen met Chinese overheidsfunctionarissen en bedrijven, wat duidt op de interesse van China in investeringen en samenwerking met Suriname. De minister benadrukte dat deze interesse mogelijk zal leiden tot meer werkgelegenheid, handel en investeringen in Suriname, wat de economie van het land ten goede zal komen.